Dit weekend nemen de meisjes en jongens van de provinciale selectie deel aan de interprovinciale competitie in Hulshout. Coaches Gerrit en Hilde stomen hun teams klaar om het op te nemen tegen leeftijdsgenootjes uit andere provincies. In elke regio van Limburg hebben we wel een aantal scouts zitten, zogezegd, die ons constant op de hoogte brengen van wie dat er in welke club ongeveer de betere spelers zijn. En ja, dan proberen wij door de clubs aan te schrijven en met de info die we krijgen van de scouts, proberen wij zoveel mogelijk mensen samen te brengen, begin september dan, om daaruit dan een zo goed mogelijk beeld te creëren en dan een selectie te maken. In elke provincie, in elke Vlaamse provincie gebeurt dit. Dus de trainingen, de detectie en zo verder, de voorbereiding op dat weekend. En dan van het moment dat wij de wedstrijden gaan spelen, zijn daar coaches en scouters van de nationale ploegen, jeugdploegen dan, van de landelijke selectie en van de topsportschool aanwezig. Die staan dan ook weer in contact met ons en die proberen dan daaruit weer uit de beste provincies een aantal betere jongens en betere meisjes te selecteren voor de volgende stap in de topsportpyramide. Op de interprovinciale competitie is het de bedoeling dat we 4 wedstrijden spelen tegen de andere provincies. En ik denk dat we het daar wel zwaar gaan hebben, want de meisjes die op dit moment meedoen, zijn er een deel van 99, maar ook een heel deel van 2000. En die hebben eigenlijk toch nog wel een lange weg af te leggen om fundamenteel sterk in basket vooruit te kunnen komen. Vorig jaar wonnen de Limburgse jongens zelfs het IPC-toernooi. We voelden gewoon dat daar iets speciaals mee ging gebeuren. En het talent dat we gekregen hebben, hebben we eigenlijk goed mee kunnen werken. En dan wordt het uiteraard als coach een beetje makkelijker. Hè. Tot nu toe mogen wij fier zijn als Limburger, denk ik, dat wij ongeveer elk jaar een 2 à 3-tal jongens of meisjes kunnen afleveren die kunnen instappen in de topsportschool. Goed shotje Maarten. Heel goed shotje. Ja, ik leer er altijd wel wat bij. Dus ja, ik vind het wel fijn. Ja, we zijn echt een goed team en iedereen begrijpt elkaars spel ook. En we weten bijvoorbeeld wie de shotters zijn, die goed de rebounds kan pakken en zo. Dus iedereen begrijpt elkaar wel en zo. Er zijn meisjes die zeker gemotiveerd zijn en nu ook al een beetje nerveus zijn. Omdat er dan inderdaad mensen komen kijken van de topsportschool en van de landelijke selectie. Om te kijken of er meisjes potentieel hebben om dan eventueel daarin te stappen. Ik ben er zeker van dat er een 2-tal meisjes zijn die het talent hebben om daar eventueel naartoe door te stoten. Omdat wij allemaal heel gemotiveerd zijn, al heel lang gewerkt hebben, heel het jaar door. En voor ons is het toch allemaal een belangrijk moment. En ja, de Limburgers komen steunen. Hè. Kom onze jongens en meisjes dus aanmoedigen. Dit weekend in Hulshout. Deze zomer vindt in Dubrovnik een basketbalkamp plaats. 10 Limburgse jongeren krijgen de steun van de LBBF om in Kroatië de week van hun leven mee te maken. De enige bedoeling die LBBF heeft, is namelijk de jongeren uit de provincie de kans te geven om naar een groot kamp toe te gaan. En omdat die kinderen zelf moeilijk die contacten leggen, ook vliegtuigreizen en zo moeten tot stand brengen, hebben wij gezegd, kijk, wij gaan zorgen dat dat voor jullie gebeurt. Dus jullie moeten gewoon inschrijven. Zij betalen ook het normale inschrijvingsgeld voor het kamp. Ze betalen de vliegtuigreis. Dus onze ondersteuning gebeurt eigenlijk door het aanbieden van een kamp en door het meesturen van een begeleider. Alles is al volzet, maar de LBBF denkt eraan om ook in de toekomst stages in het buitenland te begeleiden.